Oh, die scheelt. Ja, die kunnen veel aan Hier gibt es einfach die Geschmackssorte Crème Brûlée.
esse cara. Nee, want er zit water. Maar nee, daar Die soms 250. 250, ja. Ik dacht, weet je, dat weet je. Schlag zusätzlich. Keine viel von der Innenstadt, ja. Spanning als je niet had even. En hoe is het voor thuis? Heerlijke Franse was die je hebt verloren. Die heb ik verloren. Middel? Dat is always good. Middel? Dat is lang gedauert. We moeten gewoon les geven, denk ik. Hij slaat niemand. Dat is net met de
In the meantime. Maar jij hebt een tijd in het verlofgerechtje. ervaring mee. Ja, Niels en Jor. Want die moeten dan bijhouden. Hij schildert het. Het wilde